Welkom in het Politbureau, het wekelijkse politiek programma van Omroep Friesland. Het is over de hele wereld Coming Out Day, maar op het provinciehuis wordt net vlaggen. We praten erover met CDA-stedenlid Teus Dorpaal, die dat net wil. Zo'n 1988 wordt internationaal op 11 oktober Coming Out Day vierd. Een dag waarop solidariteit vregen wordt voor elk die het uit de kast kwam of nog komen mat. Er is ook wel reden toe. Het klimaat zijn homo's verhudderd. De meeste oerheidsinstellings stekken je dan ook de Rijnbogenvlag uit. Of hebben zelfs Rijnbogenbankjes. Maar dat geldt net voor het provinciehuis in Ljouwert. Een meerderheid in de provinciale politiek, onder onviering van het CDA, wie tjenne moosje om de vlaggen onder de gevel te hingen. Ja, Teus Dorpaal is er in de studio. Welkom in het Politbureau, meneer Dorpaal. Je woont hem net, die Rijnbogenvlag op het provinciehuis. Je hebt wel om de schouders. Wat is het verschil, krijgt eigenlijk? In het provinciehuis, daar versta ik onder een overheidsgebouw. Net als de gemeentehuizen bijvoorbeeld en de overheidsgebouwen. Die dragen de driekleur en dienen zich in mijn opvatting of in onze opvatting neutraal op te stellen ten aanzien van de vlaggen die ze uithangen. Dan mag je een enkele orenvlag aan de gevel hingen. In ieder geval niet deze vlaggen en die hiermee vergelijkbaar zijn. Er hangt wel een vlag van de culturele hoofdstad, een project wat de provincie samen met Leeuwarden doet. Maar dat is van een andere orde dan deze vlag, want dat is een project wat uit het hart van de provincie zelf komt. Ja, zelfs tegen de wol achter jou heb ik een vrolijk teken op de vlag. Wat krijgt die? Ik sta zeer achter de vlag. Ik sta ook achter de diversiteit van de samenleving. Ik vind het ook prima dat de vlag aan de kerk, aan de moskee, aan scholen, aan ziekenhuizen, overal mag hangen. Particuliere instellingen, maar niet in het overheidsgebouw. Maar wat is dit correct, wat je van symbool daar nou hebt? Nou, dit is de regenboogvlag en daar kunnen we het misschien zo nog wel even over hebben, wat die verwoordt. Maar ik heb er ook opgetekend het vrouwenteken, omdat vandaag ook de Internationale Meisjesdag is, dat ik net zo'n groot probleem van een andere orde, maar net zo'n groot probleem vind als de uitdaging die veel mensen hebben om te zijn wie ze zijn en daarvoor uit te komen. Het is wel opmerkelijk dat je zegt dat het net in een overheidsgebouw of op een overheidsgebouw mooi. Ja. Wilt een heel soort gemeenten, provincies en zelfs je een partijbureau, Rut Peter om Twitter dat vermit je nog, dat die vlaggen wel uithingen heeft. Ja, heel goed. Het raar dat je met als enigste dan net wil. Ja. Nou, misschien is dat wel wonderlijk, maar Friesland is op meerdere punten een eigen gereide provincie. Het CDA heeft dit standpunt ingenomen en niet alleen wij. Net werd er gezegd dat ik het voortouw het CDA erin genomen heeft, maar er waren toch meerdere partijen die er niet voor waren. Nou, je bent de grootste partij. Wij zijn de grootste partij en ik heb ook een te gast geschreven op dit punt. En daar staan we ook zeer van harte achter. En door dat te gast en door de discussie die nu ontstaat, zijn er meerdere afdelingen van het CDA, ook meerdere gemeentes die zeggen eigenlijk zit daar wel wat in. Moeten we met die hype meegaan die aan het groeien is, dat we deze vlag en over een maand een andere vlag, dat we onderscheid maken tussen... Ja, dus is een hype, maar iets is toch wel wat heel wat speelt in de wereld. Op dit moment nee, maar ik heb discriminatie van mensen met een andere seksuele geaardheid. Zeker, wat is er dan mis mee om daar één keer, één dag in het jaar wat de vlag in zo'n is? Nou, ik draag de vlag niet voor niks, dus ik bagatelliseer het onderwerp als zodanig absoluut niet. Maar waarom zou de provincie dan net een mooi waren? Omdat de provincie, we hebben het over een overheidsgebouw. En dat geldt voor, in mijn opvatting en onze opvatting voor elke overheidsgebouw, dat je dat niet doet. Want daarmee... Maar een overheid wil toch de maatschappij dicht bij elkaar stiert. Politiek en wat er in de maatschappij gebeurt. Dat is hoe het dus juist krijgt wolmatten. Je creëert een afstand eigenlijk tussen de gemeenschap en de politiek. Ik denk dat de Nederlandse vlag staat voor antidiscriminatie, voor alle artikelen in de grondwet. Dat de Nederlandse vlag staat voor de verbinding onderling en die ook staat voor de verbinding tussen gemeenschap en overheid. Dat is ons symbool. Dat is ons beeldmerk wat garandeert, wat garant staat voor dit willen wij zijn. En daaraan willen we ons houden, dat willen we handhaven, dat zijn onze rechten en onze plichten. Dat is net star? Dat is... Waarom zou je dat woord eraan verbinden, aan star? Die driekleur, die vernieuwt, die is dynamisch, die vernieuwt telkens weer naarmate de onderwerpen ertoe doen of de gebeurtenissen ertoe zijn. De vraag van is dat niet star, daar staat tegenover
hoe flexibel en hoeveel ruimte geef je of als overheidsgebouw kleur te bekennen die misschien wel heel vele geldt, maar niet alle. Die, kijk, de regenboogvlag, maar dan zoomen we in op de vlag. Nou, laten we het inderdaad eens even, als je het goed vindt, hoe die vlaggen hebben. Die vlaggen stiert ik voor de solidariteit in de richting van de homo-gemeenschap. Ja. Je bent niet zelf samen met een man. Hem zelf vermoord bij je eigen huis iets tussen? Vindt u niet dat ik heel ver ga door hem nu op te hebben en daar te zeggen van, overigens, de conclusie, u woont met een man samen, vind ik niet van wellevendigheid in deze blijk geven. Dat vind ik er nu even buiten staan. Ja, vind je dat echt? Want hoe mijn leefvorm, dat is ook het punt waarover ik vorige week in de Staten gesproken heb. Wij als het CDA staat voor een inclusieve samenleving. Mm-hmm. En inclusieve samenleving houdt voor ons in dat iedereen met welke kleur, welke afkomst, welke geaardheid of hoe je het benoemen wil ook, welkom is en ingesloten moet worden. Die horen er één op één bij, zonder uitzondering. Het is in die zin relevant, denk ik, Dorpaal. Je hebt zelf ooit een coming-out meemaatje maken. Je weet dus wat dat inhoudt. Mensen die het nou voor het punt staan om dat mooi te maken of krijg mooi maken, die vielen haar misschien wel heel ellendig staan in die maatschappij. En die zoen dit uiteren van die vlaggen misschien wel zien als een stiepe van wij hebben er druk bij. We binnen saas iedereen. Dat wordt uitstraald. Herkennen jullie dat net? Waarom suggereert u dat nou? Nou, dat is een vraag. Waarom suggereert u dat nou? Maar is het zo? Ik vraag, waarom suggereert u dat nu? Voor mij is het zo, als op het moment dat ik een vriend zou krijgen of zou hebben, ik op gezelschappen kom met een vriend, dan hoef ik nog niet te vertellen waarom. Niemand hoeft zich voor mij te identificeren op dit punt. Je bent zoals je bent, je komt zoals je komt en je bent welkom. En ik hoef geen etiketten te plakken. Maar mensen die het nog in de kast zitten en daar op enig moment uitwollen, die willen misschien stiepen trok aan vlagen op het provinciehuis bijvoorbeeld. Zoals ze gaan misschien niks stiepen willen trok aan vlagen op een gemeentehuis, zoals dat rondom in Friesland gebeurt. Word je die stiepen net, Jan? Die steun dat zou ervaren kunnen worden, dat zou bij de mensen kunnen. Maar die wil je net, Jan. Dat zou ook bij mensen kunnen zijn die in een omgeving zijn, waardoor het onderwerp is meer bespreekbaar. Maar die wil je net, Jan, net op het provinciehuis. Nee, niet op het overheidsgebouw. Overal kan het. Niet op het overheidsgebouw. En in mijn bijdrage vorige week heb ik gezegd, ga als provincie er als een vlaggenmast plaatsen, waarin iedereen onder bepaalde voorwaarden zijn vlag kan uithangen, onder eigen verantwoordelijkheid, maar gefaciliteerd door de provinciale overheid. Maar net op een gevel. Maar wij dragen daar niet de verantwoordelijkheid voor. voor. Het feit dat ik het COC zelf zei van we willen dat wel heel graag, dat is toch de belangenorganisatie van mensen, de LHBT'ers, dat ze het niet worden. Heeft dat voor jou helemaal geen rol spelen? Dat speelt mogelijkerwijs wel een rol, maar u moet het even in de context zien waarin de motie werd aangeboden. De motie gaat niet over coming out. De motie die voorgelegd werd, die gaat over alle discriminatieonderwerpen die in de grondwet vernoemd staan. Naar ras, geloof, afkomst. En daarvoor moet dan de regenvlag uitgehangen worden. Ja, okay. En dat is los van de coming out gebeuren. En als u spreekt over de coming out, ik heb met dat begrip ook moeite. Niet als persoon van coming out, maar waarom moeten mensen die overgang beleven? Omdat het in je persoonlijke ontwikkeling waarschijnlijk belangrijk is. Prima, laat het gebeuren. Ja. We maken het hier bij litten, want we willen natuurlijk ook even zien hoe het uw cartoonist Gerco van Beek naar het onderwerp jongen heeft. Dus Dorpaal, we sluiten voor dit moment het politbureau. Je mag in, maar we willen ook graag dat je voorlopig in Friesland blijft. Heel graag. En met de vlag en de diversiteit, hoop ik. Dorpaal, dank u wel. Ontzag via deze aflevering van het politbureau. Tak een beetje ben we er zelf weer graag ondaan.